krijgen. Omdat het wapen van Hare Majesteit, ik heb het net al gezegd, plan B, Beatrix, op dit moment voor moet hangen. Want ik sta hier namens Hare Majesteit, de koningin. Bijna een jaar geleden kwam er een verzoek bij mij binnen. En daarin werden de heel vele verdiensten van de heer Robert Best genoemd door een groot aantal personen. Waaronder hier een vele van de woorden. Uw inzet voor de verbetering van de rijstteelt bijvoorbeeld. Door het opzetten van het grootste internationale expertise-netwerk ter wereld. De Consultative Group of International Agricultural Research. Wordt in vele landen de verbetering van de geïrrigeerde landbouw bevorderd. Onder meer op de Filipijnen en later ook in Sri Lanka is veel van deze kennis gebruik gemaakt. Duurzaam gebruik van de natuurlijke hulpbronnen is een begrip dat door u als ambassadeur van de Wageningen University met verve werd uitgedragen. De multidisciplinaire uitwisseling van kennis op dit terrein over de hele wereld hebt u ook volop gestimuleerd door studenten de wijde wereld in te sturen. Deze unieke aanpak van werken binnen de wetenschap was revolutionair voor de toenmalige landbouwhogeschool. Voor het trainingprogramma Rice Specialist 1964-1966, ik kijk al even terug, de zogenaamde rijstreis, een begrip dat velen van u nog in zich dragen. Ik kan me nog iets herinneren van een mooie tentoonstelling nog eens gehad hebben in de Kasteelse Poort, waarover de rijstreis mij het een en ander is verteld. Het heeft steeds telkens 10 studenten van verschillende disciplines naar een 20-tal landen in 4 continenten gezonden. En die zorgden er zelfs voor dat zij als Wageningse ambassadeurs netjes gekleed gingen. En u had daarvoor zeer goede contacten met mij geworden bij Wulfsen en Wulfsen in Den Haag. En de studenten gingen dus correct gekleed en met een keurige koffer op reis. En dat u studenten een warm hart toedraagt, blijkt ook uit uw niet aflatende steun en betrokkenheid als coach voor studenten die een steuntje in de rug kunnen gebruiken. U helpt hen om hun studie af te ronden. Ook uw studenten hier op de Burlenburg werden door u geadviseerd en gestimuleerd. Ze zijn ook allemaal hier als het goed is. En inmiddels hebben meer dan 60 jonge heren in dit huis een mooie, weet zeker, een hele mooie tijd beleefd. En hun waardering is te zien in de tuin. En ik spreek van het standbeeld Diane. Daar staat de pronken voor uw inzet. Als vrijwilliger voor de studentenvereniging Ceres bent u voor de leden een betrokken leermeester. U hecht aan het doorgeven van waarden en tradities, de fundamenten van de vereniging. En u schijnt ieder lid, van naam, geboortejaar en plaats te kennen. Dat was heel veel gevraagd. Dat is binnen 10 jaar, hoor. Het jaarlijkse diner met de nieuwe senaat of lustrumcommissie is daarvoor een uitmuntende gelegenheid. En uw Indische rijsttafel is een begrip voor veel studenten. In 2008 ontving u het erelidmaatschap van Ceres. Uw gedachte dat veel mensen het er niet mee eens zouden zijn, bleek helemaal niet te kloppen. De aanwezigheid van de senaat hier vanmiddag ondersteunt de waarde die zij eraan hechten. Als consultant ontwikkelingssamenwerking adviseerde u vele overheden in Azië, Latijns-Amerika en Afrika. En vooral in uw geboorteland Indonesië bent u altijd meer dan welkom. En bijzonder is dat uw aanbevelingen daar in de taal van dit land, het Bahasa Indonesia, kan overbrengen. En dat getuigt van uw grote betrokkenheid bij dit land. Een groot voordeel bij het reizen en met name het ontmoeten van elkaar op vliegvelden is uw postuur geweest. U steekt onbewegelijk, ferm, met kop en schouders, zeker daar in Indonesië, boven iedereen uit. En naast uw liefde en betrokkenheid voor de mens, de student en de wetenschap, is er ook uw liefde voor de natuur, de geschiedenis en de architectuur. Het restaureren van de authentieke tuinen rondom Villa Semur mag gezien worden als uw levenswerk. En daarbij laat u anderen volop meegenieten door deskundige rondleidingen te geven aan iedereen die zich daarvoor aanmeldt.
hele diverse gezelschappen, provinciale beleidsmakers, vrouwen van u, maar ook de gemeenteraad hebt u hier een keer uitgebreid ontvangen. Het onderhoud van de tuin hebt u lange tijd zelf ter hand genomen, want u was, en bent nog steeds misschien niet vies van modderig met dit weer, als dat een hele mooie kerk op u zegt. En ook bij de rijstteelt was de bodembewerking een belangrijk onderdeel van het tot groei brengen van uw planten. U hebt veel materiaal verzameld over de historie van deze villa en de tuinen, waaronder het oorspronkelijke tuinontwerp uit 1887. De Franse tuinarchitect Édouard André vond een bron van inspiratie om de tuin in de oorspronkelijke 19e-eeuwse stijl terug te brengen. Het waarborgen van dit cultuurhistorisch erfgoed door de stichting Buitenplaats Villa Sadour tekent uw zorgvuldigheid en zorgzaamheid. Kortom, uw vele talenten en uw inzet daarvan voor de maatschappij hebben geleid tot de aanvraag van een koninklijke onderscheiding. Uw bijdrage aan de internationale agrarische ontwikkelingssamenwerking en uw inzet voor de verspreiding van expertise betreffende de rijstteelt zijn van grote waarde voor de wereldvoedselvoorziening. En daarnaast zijn uw inspanningen voor de restauratie van de tuinen bijzonder van belang voor het cultureel erfgoed in Nederland en speciaal natuurlijk. Het is met